avond, nacht, ochtend, middag, avond, nacht. Wat is dat voor een ding? Een liefdesmeter. Wat is dat? Nou, kijk, is een soort chemisch spulletje. Ik weet niet wat het is. En het zit hier helemaal onder. En dan, als je een warm hart hebt, gaat het heel snel zo borrelen. Gaat het koken of zoiets. Gaat het naar boven. Het komt gewoon dat je, als je warme handen hebt, gaat het heel snel naar boven. En als je koude handen hebt, gaat het heel langzaam. Dus ze zeggen van een warm hart is hetzelfde als warme handen. Ja, Dat is natuurlijk onzin, hè? ja. Kom je nou aan? Heb ik gekocht in de Kalverstraat bij Blokker. Ben je op een feestje geweest, hè? Ja, Is het leuk? ja, ontzettend leuk. Veel gedanst, hè? Ja. Wat dans je dan? Ook nee, Michael Jackson. En op een groep. Een broertje van een vriendinnetje van mij. En die heeft zelf een groep of zoiets, een popgroep, ik weet niet. En die heeft ook een bandje, die hebben ze een bandje van gemaakt. En jij hebt gedanst? Ja, met nog 8 andere vriendinnetjes. En in allemaal groepjes en die hadden dan allemaal verschillende dansjes gemaakt. Ja, voor het bedtijd, hè? Denk ik voor je. Ja. Amsterdam. 630 kilometer van Stuttgart. 140 kilometer van Bergen op Zoom. 20 kilometer van Haarlem. Ruim 2300 kilometer naar Torremolinos. Overdag, 's nachts, altijd. AD 701, hier ben je over. Campering 640, die heeft wat problemen met de buren. Succes, 701 aan. AD 503, hier ben je over. AI Ernst, de Rookboulevard, daar is een straatbrandje. Bedankt, 503. 701 over. Rustig avond, hè, geloof ik. Nee, maar het Heel erg rustig. Hè? Het is heel erg rustig.
ontzettend druk. Vooral in de zomer natuurlijk is het nog veel drukker. En nu is het wat minder, slecht weer. Dan merk je dat allemaal. Mensen blijven thuis. Ja, dat kan zo in één omslaan natuurlijk. Dat kan in één ontzettend druk worden. Dan loop je op je benen onder je gat vandaan, want dan kan je niet bijhouden. En de andere keer rij je gewoon een uurtje rond en dan is er helemaal niets te doen. Hoe ben jij? 23. Iemand naar buiten. Dan hoor je zo later. Ja, dit is jullie domein, hè? Het Leidseplein en omgeving. Dit is ons domein, ja. Het drukste gebied eigenlijk voor ons. Het is nu wat minder druk. Het gebeurt gewoon dat je in de zomer hier niet meer kan stapvoets doorheen moet rijden, omdat je gewoon niet harder kan rijden. Dat het zo druk is voor mensen. Ja. Gezellig, hè? Dat is heel gezellig, ja. Ja, daar kleeft natuurlijk heel wat, zogenaamde criminaliteit aan, hè? Ja. Vooral wat later op de avond, hè, als iedereen wat beschonken is allemaal. Vind je het niet vervelend eigenlijk om, zijn de leeftijdgenoten, of vaak zijn ze dan nog ouder dan jullie, om die in elkaar te grijpen? Is dat niet vervelende bezigheid? Het ligt er maar aan waarvoor je ze pakt natuurlijk. Als iemand van mijn leeftijd een auto inbreekt, dan heb ik geen moeite mee om die op te pakken. Nee, dan moet je toch geweld gebruiken of je moet in ieder geval je spierballen opzetten. Nou, dat valt wel mee. Dat valt wel mee. Ja? Toch wel een beetje ontzag voor de politie misschien. Ja? Ja, de meeste wel. Ja goed, iemand die inbreekt in een auto inbreekt, heeft er niks mee te maken of ik nou jong ben. Nee, nee. Dat is gewoon, die is fout. Dus. Dat is ook een goede manier. Nou, door niet meteen de baas over iemand te gaan spelen. Hoe doe je dat dan? Ja, het zou best wel eens een keer gebeuren dat je meteen een grote mond openzet tegen iemand. Het kan best wel eens een keer gebeuren dat het nodig is. Maar om je gewoon te gedragen, daar kan je toch het beste mee doen. Lijkt mij. 204. Sterfte gaan. Voor mensen die in Amsterdam de weg niet kennen, is lang geleden een soort versje gemaakt. Het luidt: Piet koopt hoge schoenen. Prinsengracht, Keizersgracht, Herengracht, Singel. Je ziet dat meteen ook hier die monitoren. Dat is ervoor, dus als ik dan s'avonds kan zien wie hier binnenkomt, dat is het personeelsgang eigenlijk. Maar dat zijn dus niet de kamertjes met... Nee, dat is al. Je bent een japje. Dan gebeurt dat. Dit is dus de entree. Hier betalen de mensen hun 75 gulden. En dan zijn ze vrij te drinken. Ze gaan naar de bar toe. Ze maken een keuze, ja of nee. Als ze naar boven gaan, passeren ze weer eerst deze balie. Meisjes bemoeien zich niet mee, kijken een beetje bijzijde toe hoe het allemaal gaat. En dan betalen de heren hun 300 gulden. Hier is het gebruikelijk dat ze meestal betalen hier met creditcard, omdat het veel zakenmensen zijn natuurlijk. Dan krijgen ze een sleutel mee, een sleutelhanger mee eigenlijk, met het nummer van de kamer erop. De kamers zijn altijd open, natuurlijk als ze erin zijn zijn ze dicht, maar open. Dan gaat de klok lopen, ja, dat doet wat commercieel aan. Maar het is een commercieel bedrijf, ik kan er ook niks aan doen. En zo zie ik hoe lang ze boven zijn. Als ze dus een uur boven zijn, dan bel ik. We hebben hier een huistelefoon. Dan bel ik en dan vraag ik of ze nog langer blijven. En dan gaat de rekening weer opnieuw beginnen. Dat is eigenlijk het gebeuren hier in de balie. De meisjes hier hebben niets met geld van doen. Ze praten ook nauwelijks over geld. Eigenlijk hebben ze er geen verstand van. En dat lijkt me, dat is het leukste eigenlijk. Weet je, de man betaalt min of meer voor de kamer en niet voor de dame. Die krijgt hij erbij. We geven misschien iets minder aan de dames als soortgelijke bedrijven, als die er dan zijn. Dat is een beetje chauvinistisch, maar daarvoor, heb ik al gezegd, betalen we ook voor de dames
behoorlijk veel belasting. En zij is ook zeker van een bepaalde rust in hun werk bij ons. Ik kan me voorstellen dat er mensen zijn die zeggen dat Theo heeft zijn pooier. Nou, ik vind het prima. Ja. Hoe ben Ze je mogen- in verzeld geraakt dan? Ja, 10 jaar geleden ben ik daarmee begonnen. Met dit, 8 jaar bestaat deze zaak, daarvoor had ik nog een andere zaak. En ja, hoe ben ik daar verzeild gegaan? Ik deed wat andere zaken. Ik zat in de cosmetica business. Ik kreeg regelmatig mensen van het buitenland hier. En ja, die mensen vroegen mij, Theo, als Amsterdamse jongen, Theo, weet je niks? Hè? Nou, Theo wist dus niks. Maar het heeft me altijd op denken gebracht. Ik zei, nou, misschien is er toch wel behoefte aan een soort gelegenheid waar de mensen ja of nee dus gebruik kunnen maken van de dames. Maar in ieder geval de mogelijkheid schept in een vrij luxe atmosfeer. Nou, en daar is dit eigenlijk uit gegroeid. Ja, ik heb keurige opvoeding thuis gehad. Dat was echt er niet bij ingepland, als ik dat zou worden. De aardrijkskunde van de stad is een andere dan de aardrijkskunde van de school. Zeker 's avonds, 's nachts, wanneer Kattenburg, Rembrandtsplein en Leidse straat heten naar nachtclubs, restaurants, plekken waar je elkaar kan treffen. Wat is hier aan de hand? Ja. Weer tegen mij. Ik krijg met mijn vrouw, die weer tegen mij. Baby. Hij is toch ik terug van de werk, ergens lang. 4 jongens hier tegen mij. Hij wil de slaan niet gek. Wat is dit voor een ding? Nou, dat is niet te pikken. Aanschietafel, ja, staat erbij. Lekker vrouw, hè? Ze is vrouw, ja, lekker. Hallo. Maar denk ik ben bang voor jullie. Baby, je moet opgevoed, je klootzak. Opgevoed, je zelf opgevoed met je pannenkoek op je hoofd. Pannenkoek op de hoofd. Baby. Baby, je kan een stam voor je. Breng me rat, man. En wanneer? 25864. Woonadres? Manswater. Manswater. Langswater. Maar vertel eens, wat is er precies gebeurd? Nou, kijk, ik kom uit Gigi daar. En hij komt voorbij, fiets helemaal slingen. En wij zeggen, wat heb je op je hoofd? Ja, we komen deze kant op lopen. En dan begint moeilijkheden te maken. Hij blijft stil te staan en doet zo tegen me. Ja, maakt een schuimbeweging waardoor ik hem van zijn fiets afgooid. En hij wil meteen met me vechten, ja. Nou, als iemand zo voor mij gaat staan, dan ga ik gewoon slaan. Weet je, ik heb begrijpen. Ja, want ik hoef niet alles te tikken van die buiten. 15, 12, 18. Wat was het? Nee, maar dat maakt niet uit. Maar u slaat ook, hè? U hebt ook geslagen. Je hebt 4 tegen mij, waar moet geslagen worden? Wat moet vechten? Nou, dan moet u morgen aangifte komen doen, hè? Vanavond, ja, morgen kan dat. Morgen kan. En toen werden verderop al opmerkingen gedaan. Ik doe net kom van de werk namelijk. Ik ben van met de vriend. Dat is het enige wat De je... route achter mij. En toen kwamen ze achter ons aanrennen. Niks niet gezegd aan hem. Maar kom morgen dan maar aangifte doen voor de mishandeling. Oké, bedankt. Nee, Ja? dat is even. Politiebureau Leimansgracht. Oké, bedankt. Alleen was dat 95, Was dat nou een vechtpartij? Ik hoor zaken op de GGD. Mensen zijn al last. Ze sprongen achter op de fiets. Het wilden ze niet hebben, dus die man met die pet die sprong eraf en die wilde ze wel eens eventjes draaien om hun oren geven. Oh, dat jongetje sprong wel achter op de fiets. Ja. Dat nam die kerel niet. Is over en weer geslagen, hè? Dus je weet niet precies wie er begonnen is. Nee. Dan laat je ze allebei maar aangifte, verwijs je ze van aangifte van de mishandeling en dan zoekt de recherche het verder uit. Als ze aangifte komen doen. Als ze het niet komen doen, dan
Er wordt de zaak alleen in het rapport vermeld en voor de rest doen ze er niets mee. Waarschijnlijk geen aangifte. Nou, ik denk het niet. 603 over. 404. Ja, ik zit met verkeerde vuur, dat ik het op het rol ziet en kijk naar mijn buren. En op steeds, kijk, dat doe ik ook niet. Doe ik ook niet. Ja, maar jij. Nou, dat is de eerste keer dat ik hier zit. Mag je dus toch weten. Nou, goed, ik heb vandaag een prachtige middag. Het meen ik echt gezellig. Onderwijl ik het niet wist. Kampen, Spollen was op visite. Misschien nog maar. Prima. Dat meen ik echt. Ja. Toen een van de weinige dagen dat je zegt, nou ja, daar heb je niet op gerekend. Ja, die had het. Hoe verrassender over het wordt, dat is liever of ik het heb. Met feestje, met op stap gaan. Het moet niet vooruit afgesproken worden, want dan is het natuurlijk mis. Dan loopt het altijd vast. Ach ja. Je had het toen over die eenzaamheid, hè? Nou, dat is niet elke dag raak. Echt niet. Echt niet. Het zijn bij mij andere prikkeltjes. En zeker op politiek gebied. Dat is gek, hè. Je doet toch niks in politiek. Er gaat geen dag voorbij. Maar dan kunnen ze niet meer wijsmaken. Dat is afgelopen. Echt. En op het einde dat nou weer vinden dat de andere staat, omdat hij nou toevallig helpt me een beetje de linde vind ik dat er zo ja papieren dat allemaal zo ligt. Ja, maar nou gewoon moet die mensen zelf aan de beurt, maar dan zijn ze ook later een andere achter staat. Dit zijn Nederlander. Vooral die Hollanders, Amsterdammers. Kankeroos. Maar ja, je zei ook van de hele dag zitten ze bij me. Nou ja, en dan ineens zijn ze verdwenen en dan gaan ze naar hun cafés toe en dan ja, huizen. En jij zit hier alleen. Dat is nog zo. Dat is nog zo. Vandaar dat ik dan aan begonnen ben. Dat meen ik. Ik begon me te vervelen. En vooral een tijdje tijd ook. Zet zomers is, zit ik voor mijn terrasje. Je hebt het zelf gezien. Nou ja, wat maakt het dan uit? Dan zit ik daar. Nou, wie zit er wil die gaat me zitten? Nou, ik trek in een borrel of een glas bier, dan ben ik aan het nog betalen. Dan staat het op tafel. Dan ben ik met plezier. En een ander gaat met vakantie naar Spanje. Nou, ik ga met vakantie in Amsterdam. Mag ik alsjeblieft, ik kom niet verder. En nou, hier die drie lopen naast elkaar. Waar ik natuurlijk niet aan kan vechten. Want ja, als je met de gemeente te doen hebt, en die gooit je daar naartoe, die gooit je daar naartoe. Dat is één pot net. Ik kom nou 1,5 tot 2 jaar kom ik in die rotzooi zitten. Dus je lopen nou al 3 weken zo. Ik zat er nog wat dingen hè. Ja, je verstaat elkaar gewoon niet meer. Gisterochtend om 7:15. Eén klap. Tussenmuur eruit. Pats, een eindruk, bom. Die net dat er een bom binnenvalt. Nou, ze gelijk is van mij. Ook die mensen die naast me zitten. Wat gebeurde er dan? Die muur hebben ze gewoon hop, weggedouwd. Dat huis, die huizen worden ook gesloopt. Die pakhuizen hierachter ook. Dat duurt 1,5 of 2 jaar, daar heb ik de gemeentepapieren voor liggen. En dan mocht je nog even komen om te zeggen, ja, hoe je het dan wel zou hebben. En je tegen zo'n opzichter zegt die er toezicht op heeft. Van die sloperij. Maar bestaan er geen stortkokers meer? Is er geen zeil meer? Nou, van de week worden ze hier bezig met uitgooien, zo van 2 hoog, bom naar beneden. Onderwijl er waren een vrouw van mijn buurvrouw, die kwam aan een plank van ongeveer een dikke meter op de hersens. Dan moet je harder lopen, die staat nou van een taal. Moet je je voorstellen, dat mijn zoon zit in de sloperij. Mijn schoonste zoon in de sloperij, die komt er ook uit. Wat moeten ze nou? Dat zijn dingetjes, dat zijn probleempjes die mij niet alleen al hoor. Nee, een grote schade uit Amsterdam voor mijn leeftijd gaat dat dan. Zo ligt het. Het gaat niet dat ik niet 3% moet missen. Dat wordt met jullie misschien 10%, dat moeten ze zelf weten. Als ik niet meer betaal, betaal ik niet meer. Bom. Dan kan ik mijn verplichting niet meer nakomen. Er zitten ik weet niet hoeveel 100, ja, ze hebben geen 100.000 mensen, maar 10.000 mensen zitten in Amsterdam. Op het ogenblik in een situatie waar ik gelukkig nog niet in zit. Want ik heb geen particuliere schuld, ook niet tegenover de gemeente of wat dan ook. Daar ben ik heel voorzichtig mee.
Maar die mensen die kunnen het gewoon niet meer aankomen. Dat is maar een vrouw. Want die hebben dit gekocht op Apeldoorn, die hebben dat op Apeldoorn. En hebben nog niet gehouden. De aardrijkskunde van je kamer en de aardrijkskunde van de school. Amsterdam heeft 136 havens, grachten, singels, kanalen en andere wateren. Maar een baai is een watervlakte die ligt tussen twee kapen. En nog sneeuw en zo. Ja. Jezus, ik zou het maar doen. Casa, oui. De 4. Oui. Oui. Telefoondienst wat Chili gevraagd. Madame. Toestrooi spreekt zo. Ah, zo. Just one moment, please. Sinds wanneer is die meneer daar? Want er wordt me gezegd dat hij dus niet geregistreerd is in het hotel. American Ambassador School. Well, you must give me a correct name. I'll try it. 1 month. Ambassador School. Titonia. Ja. Oh, do you have an address? Dat is district of is dat de stad? De stad. Oké, we gaan nu. 5960. Yeah, Center. what was the number you have? Okay, thank you very much. Bye bye. No, the only dance company they have is the Dance Experimental Center. Yes. Manja, heb jij Zuid-Afrika daar? Ik heb Peking. This is Amsterdam. Good morning.
Can you try me your picking number, please? Because I'm sure it's listed on a Dutch name, but I 331679. can't find it. Holland, that should be there for today. Yes? P for Peter, A for Alfred. Meneer Wieske? Meneer Wieske? Is Curaçao voor u aan de lijn? Spreekt u maar. Spreekt u dan? Robert. Wie gaat daar spreken? Ricardo. Ricardo Ramos. Welke is genoteerd? Yes. Do you know the number? Yes. Picking. Information. Hello. How do you spell it? Mrs. Tong Ing Fun. Oh, je rijdt gewoon de Kalverstraat in. Ja, dat kun je doen, hè? Ook dit moet gesurveilleerd worden, hè? Ja. Moet wel, je ziet het wel, alle winkels hebben allemaal luiken voor de ruiten gemaakt. Anders is geen doel meer, want het wordt allemaal ingebroken. Dus gezellig om te lopen s'avonds is het natuurlijk niet. Dat zijn wel wat... Ja, wat mensen. AD 604 over. Abtellenstraat 7, 2 hogen, twist. Misschien te laat ontkend dat op een aantal punten tenminste zeer onvolledig informatie. Ze hebben wel respect voor me. Ja, toch wel. Is dat te danken aan ome Piet? Ja, ome Piet werkt ook een heel hoop delen mee. Hij is eenvoudig, hij is niet zo meteen van opdringerig of mensen dit en dat. En, hij laat het lekker allemaal rustig en voor de meisjes is hij ook erg prettig. Hoe ben je hiermee begonnen eigenlijk? Nou, het is eigenlijk toeval. Toeval. Deze woning die kreeg ik aangeboden voor de verhuring. En dat is toen tegengelopen. Ik kreeg de prijs er niet voor. Ik denk, weet je wat, ik begin een sekshuis. Die nogal in. Ja, en ik ben een sekshuisje begonnen en het gaat redelijk. Vaste cliënt opgebouwd, enzovoort, enzovoort. En het sekshuisje dat voor iedereen eigenlijk toegankelijk moet kunnen zijn. Ook voor een AOW'tje die van een klein inkomen moet komen. Dat je ook 1 keer in de maand bij kan komen en zeggen, nou, ik moet voor 75 gulden eventjes een wipje maken. Dan gaat het dan niet. Kijk, dat moet iemand kunnen. Wij krijgen ook verschillende soorten mensen, zoals slaven enzovoort. Mensen die geslagen moeten worden, SM. En dat moet je kunnen doen. Die mensen moeten ook geholpen kunnen worden. En tegen een normale, redelijke prijs. Ja, 75 gulden, zei je. Vanaf 75. Vanaf 75. Mensen uit de buurt ook? Ja, buurmannen. Dat is nooit, maakt niks uit. Maar alles is incognito. Wordt nooit geen oude prijs gegeven. Ik heb er nou net een gehad, die meneer, en die moest een pak slagen hebben. Hij heeft een pak slagen ook gehad ook. Maar als je ziet dat na afloop dat hij toch nog rustig een half uurtje met je pijp in zijn mond en een borreltje na zit te genieten. Kijk, dan ben ik tevreden. Dan gaat het niet meer om dat geld, dan gaat het alleen om de persoon zelf. En het gaat ook, net wat ik zeg, zo is nou vandaag de dag ook, met die verlagingen van die lonen, enzovoort, enzovoort. Die mensen kunnen dat niet meer opbrengen, die grote bedragen. En ik vind Jan met de pet moet ook kunnen profiteren. Hetzelfde. En daarom ben ik blij dat ik dit heb. Het is geen groot huis, maar ik heb toch altijd nog een bubbelbad erin, een SM-kamer erin, een paar wipkamertjes erbij. Ik ben blij en gelukkig dat ik het heb.
De Ruiter. Ja, dat is weg. En wat hou je nu over voor de 3? De gasprijs. Het midden- en kleinbedrijf komt te vervallen, Rudy. Dat staat op pagina economie. Dus dat is nog geen probleem. Je komt niet vol. En je kunt ook dat bericht van Boersma meenemen. Dat is niet groot, het is ongeveer 1 centimeter of 8. Maar dan kun je rustig daar zetten, het is een aardig bericht geworden. Dan zal ik ook even kijken. Wat zeg je? Dus dan zal die pagina, de laatste, hoop ik, de ene laatste weg moeten. Het is pagina 4. Ja? Kijk jij vies? Hij zegt niet zo. De hoofdprijs, ziet u. U weet wat diamant waard is tegenwoordig. Deze schitterende ring, ik denk dat die op een dame charmanter staat dan op mij. Misschien is het leuk als Jacqueline ons wil assisteren bij het trekken van deze prijs. Dat ze het samen doet met Richard. Kom even naar voren toe. Want vrouwen hebben nou een keer meer weg voor diamanten dan mannen. Het nummer, deze schitterende diamant, valt op nummer 1000. Maar dat is iedereen. 200. En 29. Ik word een kleine meid, ik word een kleine jongen, hè? Mijn dank aan Richard P. voor de trekking. Wie wil wat vragen? Heilige God, hoog en ver en zo dichtbij, een naam ons genoemd, een stem die ons roept, samen met allen die vandaag zich buigen over uw boek, allemaal mensen
op zoek naar de zegen. Schijnt ongezond voedsel te zijn. Zo. Dat interesseert je niet zoveel. Nee, maakt niet uit. Alles is ongezond. Dus. Interesseert je ook niet zo, zijn net om dood te gaan of zo. Dat, Nou, als de neutronenbom valt, dat zou ik niet erg vinden. Niet? Nee. Want je merkt er toch niks van, dus het is allemaal weg op ijs. Ik ga niet de hele tijd bang zitten te doen van, oh jezus, straks valt een neutronenbom of zo. Dat doe ik niet. Ik ga me niet druk zitten te maken. Dat is meer de manier waarop je doodgaat, waar je die bezwaar zou vinden. Ziekte en zo, en pijn. Ja, ik vind het natuurlijk niet leuk om dood te gaan, maar eigenlijk, dat bedoel ik niet. Dat ik het niet leuk vind om dood te gaan. Ik bedoel gewoon dat ik me er niet druk over ga maken. Dat Ja, denk het ik leven is gewoon het niet enige aan. wat je Dat hebt denk ik natuurlijk. voorlopig gewoon niet aan. Ja, want het leven is het enige wat je hebt. Toch? Tuurlijk. Ik vind het een oninteressant onderwerp gewoon. Dood. Nee, vind ik. Oninteressant. Hoef je niet over te praten, vind ik. Nee, vind ik ook. Echt mooi in schoenen. Het handige is dat ze stalen neus hebben. Je bedoelt, Ben je goed gewapend. Kijk, hier wordt toch een sfeer gecreëerd van een avond uit. En het is allemaal een wereld van make-believe natuurlijk. Maar ik bedoel, als de mensen hier binnen zitten en... nou ja, het is ook echt zuiver persoonlijk contact. En ik bedoel, en het is een drankje en een dansje. En ik bedoel, ze krijgen ook echt... Ze kunnen op dat moment gewoon, voor zichzelf, kunnen ze... Ja, ze kunnen de chocolade maken. Ze kunnen echt voor zichzelf denken van, nou ja, ik zit hier in een discotheek. Want zo is het hier eigenlijk wel zo gecreëerd. Dat beneden, er gebeurt helemaal beneden niets. We hebben geen live show of dat soort malle grappen. Het is beneden gewoon, het is eigenlijk als een heel chic hotelbar. En het lijkt dan net voor die man, die heeft dan wel het entree betaald. En die heeft dan wel bij de binnenkomst dat geld voldaan, de balie. Maar op het moment dat hij helemaal binnen zit, kan hij dat vergeten. Dan is het net of hij gewoon in contact komt met een vrouwtje wat naast hem zit. En dat op een hele plezierige manier uit de hand is gelopen. Dat hij mee naar boven gaat en mee in bad gaat zitten en gewoon ook een echte wip meemaakt. Het is nou toch zo dat de gemiddelde leeftijd is tussen de 30 en de 50. Want de leeftijd van mijn vader ben ik hier nog zelden tegengekomen. En ik denk dat nou buitenstaanders vaak, die denken vaak, oude kerels van 65 of 70 jaar. Absoluut niet waar. Want er zijn ook nog een hoop mensen die dus nou, heel goed uitzien, die heel populair zijn. Of verder, dat soort mensen krijgen we hier natuurlijk ook. En die, als je de bladen zou moeten volgen, die kunnen wel 5 vrouwen in 1 vinger krijgen als ze de stad in gaan. Maar die zijn zo slachtoffer van de populariteit. Die zijn nog aangewezen op dit soort zaken. En het komische is nog dat ze daar gewoon voor moeten betalen. Al komt Tom Jones winnen, bij wijze van spreken. Hij moet als hij naar boven gaat. Dat doen die mensen dan ook wel. Ja, ik weet het precies, zo betalen. gaat het. Dan zijn er 400.000 wijven die, of wat zeg ik, 4 miljard wijven die van hem liggen te dromen. En, Maar hij moet er toch voor betalen, ja. Dat heb ik dan trekken eigenlijk. Hartstikke bedankt. Ja. Oké. Ja.
De avond verstreek. De nacht is voorbij. En al had het gekund, ook vanochtend komt Amsterdam in het wereldnieuws niet voor. Waarom gaan de dolfirannen eruit eigenlijk? Omdat die qua samenstelling langzamerhand zo overeenkomen met die dolfiran en de paracetamol. En omdat er een paar slechte stoffen in zitten, zit er echt veel penicilline in. Dus daarom haalt hij dolfirannen uit en dan maakt Heuvel een zetpil, een soort eigen gemaakte dolfiranzet. Om die dan te gebruiken als overbrugging van naden. Het heet ook iets anders, hè? Iets van OC. Ja, APCPC, dus. Ja. Mogen we dolsen?